De eerste grote stap binnen het verwerken van onze critical rendering path is het parsen van de zogenaamde document object model. Nu, die document object model, of de DOM, is een boomgebaseerde voorstelling van ons document, dus onze HTML-file. Browsers gaan die typisch gewoon gaan opslaan in RAM-geheugen. Nu, er zijn eigenlijk vier grote stappen in het verwerken van onze document object model. Tijdens de eerste stap is de zogenaamde conversie, waarbij we de ruwe bytes die ontvangen zijn van de server, dat we die ruwe bytes gaan omzetten naar karakters, typisch UTF-8 karakters. Van zodra dat we die karakters hebben, kunnen we overgaan naar de tweede stap, wat de zogenaamde tokenizing stap is, waarbij we die karakters gaan omzetten in tokens. Dus we gaan bijvoorbeeld body tags of image tags gaan herkennen als tokens. Nadat we die tokens hebben, kunnen we overgaan naar de lexing stap, waarbij we die tokens effectief gaan omzetten naar objecten. Dus als we bijvoorbeeld een body tag hebben ontdekt, kunnen we die omzetten naar een body object. Hebben we een button tag, kunnen we daar een button tag object voor gaan maken. Dus elk van die objecten heeft ook speciale, specifieke eigenschappen. Nadat we die verschillende objecten hebben, kunnen we overgaan naar de laatste stap, wat eigenlijk de opbouw is van onze boomstructuur, waarbij we ook relaties zullen hebben tussen die verschillende objecten. Dus uiteindelijk gaan we dan een mooie boomstructuur hebben van allemaal objecten. Nu, elke node, dus elk object binnen die boomstructuur, kan ook bepaalde... daar kunnen we ook bepaalde event handlers aan hangen. Zodat binnen onze applicatie dat we ook kunnen gaan luisteren naar bepaalde events. Dus aan een button tag kunnen we bijvoorbeeld een click handler gaan hangen om te luisteren naar bepaalde clicks, of een mouse down handler enzovoort. Nu, hier achter mij kan je visualisatie zien van deze vier stappen, waarbij we starten van de ruwe bytes, dan de omzetting naar de karakters, dan de omzetting naar de verschillende tokens. Daarna voor elke token gaan we een nieuw object proberen maken. En uiteindelijk gaan we al deze objecten gaan combineren in een mooie boomstructuur, wat onze uiteindelijke DOM voorstelt. Nu, nog iets belangrijks om te weten over deze DOM-parsing is dat bepaalde JavaScript het parsen hiervan kan blokkeren. Als we bijvoorbeeld een script tag hebben en deze is niet geannoteerd met async of defer of zo, dan zullen browsers tijdens het parsen van die DOM stoppen met parsen van zodra ze die script tag zien, dan de inhoud van het script tag synchroon gaan uitvoeren en daarna pas weer zullen ze verder gaan met de verdere parsing van de DOM. Dus dit moeten alle browsers eigenlijk doen, omdat het kan zijn dat zulke script tags de DOM-structuur gaan aanpassen. Dus daarom moeten browsers die script tags synchroon gaan uitvoeren. Nu, als we in zo'n situatie zitten, kan dit wel tot grote overhead leiden tijdens het verwerken van de DOM. Zeker als deze script tag dan nog een keer verwijst naar een externe resource. Nu, om die blokkeringen te gaan voorkomen, kunnen we onze script tags gaan annoteren met async of defer. Nu, het verschil tussen die twee is dat bij async wordt eigenlijk de JavaScript asynchroon ingeladen en verwerkt naast het parsen, terwijl bij defer wordt er eigenlijk gewacht totdat de DOM volledig is verwerkt en dan pas wordt de JavaScript ingeladen. Nu, nog een laatste iets wat ik wil vermelden bij die parsing zijn de zogenaamde preload scanners. Dus die preload scanners zullen eigenlijk in parallel uitgevoerd worden overheen het HTML-document tijdens het parsen. En zullen eigenlijk heel gericht gaan zoeken naar subresources. Dus ze zullen bijvoorbeeld bepaalde waarden van image tags of link tags gericht gaan zoeken,
zodat deze subresources zo snel mogelijk bevraagd kunnen worden van de server om de latentie zoveel mogelijk te gaan reduceren. Nu, voor die reden is het dus belangrijk dat webontwikkelaars subresources zo vroeg mogelijk gaan vermelden in het document. En indien dit toch niet zou mogelijk zijn, kunnen webontwikkelaars ook gebruik maken van bepaalde link tags annoteerd met rel preload om bepaalde subresources die toch redelijk laat in het document zouden vermeld zijn, om die toch geforceerd te gaan preloaden.